Welcome, Ram mensen. Het is de maand van juli en ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Ram, we gaan even kijken wat gebeurt er. Nou, Ram, de eerste 2 weken en je zit daarin. Hebben jullie de energie van de tweeling? Nou, het is de tweeling season. De eerste week en de tweede week. De derde week is de week van de kreefseason. Dat is wanneer de kreefseason begint. Dus je hebt lucht en water in deze maand. Wees voorzichtig. Some sort of a news komt voor jullie Ram. Dat is niet goed. Problematic situatie met familie en vrienden. Data en informatie is boven water gekomen. Waar jullie Ram had geholpen zal niet boven water komen. De geheim over een heleboel geld is nou opgeleverd. Ram, jonge Ram. Mensen weten hoeveel geld jullie had genomen. The energy of a tweeling young man kom achter wat jullie Ram heeft gedaan. Some sort of an emotional problem op de workfloor voor jullie Ram komt echt hierbij. Nou, jullie Ram had geholpen. Dat ik moet de deck even gaan schudden voor jullie Ram. En voor jullie vuurmensen. Dat na de Ram komt de Leo. Na de Leo komt de boodschatten. Na de boodschatten is de Ophiuses. Dus als u wil zien. En als je hebt Ram of boodschatten in je. Dus de 2 eerste week heeft mee te maken met de weegschaal energy. En informatie komt uit over geld dat jullie Ram wil niet laten weten. Some sort of an emotional situatie op de workfloor voor jullie Ram. Jullie Ram mensen, jonge Ram, buitenlanders, jonge Ram, is nou betrokken in some sort of a geheim. Oké, met de boodschappen. Mensen krijgen inzicht. Een waterman, een vrouw, een tweeling is nou achtergekomen wat een weegschaal heeft gedaan. Conflict is over. Jullie Ram had een heleboel conflicts. En this conflict is now over. In de laatste week, ik kreeg wel some sort of a new start. Het gaat niet lukken. A family wil een new start. Het gaat niet lukken. Verdriet voor een scorpion. Mensen krijgen heel veel informatie over een scorpion. The outcomes is some sort of a new start in de liefde. Jullie willen, maar daar zijn problemen. Oké, dus we gaan even kijken. Dus jonge Ram, some sort of a news komt voor jullie Ram. Jullie Ram had geholpen om iets te gebeuren. Some sort of a new relatie tussen u en een Leo, maar het gaat niet lukken. Some sort of a communicatie is nou boven water gekomen over jullie Ram, dat is niet zo positief. Some sort of a news, a tweeling is nou achtergekomen wat jullie Ram heeft gedaan. En deze tweeling is zoiets als die gaat weglopen, omdat deze tweeling wil geen connectie met jullie Ram en some sort of a problematic situatie. En vrienden en kennis hadden een heleboel geheim. En een weegschaal. Deze weegschaal, mensen komen achter wat de weegschaal heeft gedaan. En hoe een weegschaal krijgt some sort of a new start. Een weegschaal en ze kennis had some sort of a geheimhouding. En mensen is nou daarvan achtergekomen. Zo ik van jullie Ram hebben emotie over een situatie met de steenbok. Some sort of a geheimhouding is dat een tweeling, maar deze tweeling is zoiets als een man dat onderzoekt. Dat some sort of a onderzoek. Want deze tweeling is zoiets als hij is op zoek naar data en informatie. Some sort of a informatie of een tweeling. Een tweeling komt achter een oneerlijk spelletje wat jullie Ram heeft gedaan. Dan we zien die energie van jullie Ram.
have some sort of a problema met mensen, communicatie, verdriet. Verdriet voor jullie ram. Verdriet voor een boodschappersoon. Jullie ram have some sort of a verdriet met een tweeling. Okay, because a tweeling recognized that jullie ram was niet goed bezig en heeft dingen gedaan. 55, huge verandering komt voor jullie ram. Omdat een tweeling, een weeskal en een waterman is nou van op de hoogte wat jullie ram heeft gedaan. Geen nieuwe start is hier omdat mensen recognize dat een kreef had some sort of a contractual overeenkomst dat was niet boven water. Ik weet niet wat deze kreef, wie deze kreef, wat deze kreef heeft gedaan omdat mensen is nou van op de hoogte dat de kreef have some sort of a nieuwe start gekregen. Verdriet is hier voor een kreef en een scorpion. Some sort of a relatie. Some sort of liefste relatie dat een kreef en een scorpion have. Een eind is hier. Some sort of a verdriet. And some sort of a nieuwe liefde. Jullie ram had gehoopt some sort of a relatie te hebben met een vis. En je recognize, het gaat niet lukken omdat deze vis is niet geïnteresseerd in jullie ram. Oké, dat is heel veel problematische situatie. En vrienden en kennis, heel veel van jullie vrienden hadden heel veel geheim. En jullie ram had gehoopt some sort of a oplossing voor een Leo. Maar je komt achter dat het is niet wat je bedoelt. Jullie ramman is jullie ramman maakt je zoveel zorgen. Problematische situatie voor je kinderen, problematische situatie in je leven. Nieuws komt voor jullie ramman. Ramman 45 jaar en ouder, 65 jaar en ouder. Maken heel veel zorgen. Heel veel van jullie ram recognize dat some sort of a news dat je had gehoopt is niet wat het is. Dus jullie ram recognize dat the beginning van de maand van juli dat iets wat je had gehoopt voor gaat niet lukken. Het einde. Omdat jullie ram had gehoopt om heel veel geld te krijgen en het gaat niet lukken. Geheim. A kreefman no recognize what jullie ram heeft gedaan. A steerman no recognize what jullie ram heeft gedaan. Mensen recognize what a steer and the partner have gedaan. Problematic situatie. A eind is here voor a waterman and a steer. A waterman en steer. Mensen krijgen inzicht van de geheim van een stier en een waterman. Okay? Conflicts voor jullie ram met een boodschatten. Okay? Heel grote conflicts. En mensen nou recognize dat jullie ram create some sort of a chaos. Mensen in authority recognize there's conflicts met jullie ram en een tweeling conflicts. Omdat jullie ram leidt een tweeling op de verkeerde weg. Een eind voor een nieuwe start voor jullie ram. Jullie ram dat het collaboreren met een kreef. Problematische situatie voor jullie ram en een kreef. Een eind is hier voor een kreefman. Als jullie het collaboreren met een kreefman. Mensen krijgen inzicht wat jullie ram en een kreefman hebben gedaan. A tower moment is here voor a family of vrienden en kennis. En de eind van a family, a vrienden of kennis en geluk komt voor jullie ram. Okay? Dus de ongeluk van iemand krijgt jullie ram some sort of a news. A early contractual overeenkomst wat een tweeling heeft wordt beëindigd. Oké, omdat mensen recognize wat een maag. Dus die gaat even inzicht in een contractual overeenkomst wat een maag heeft. Mensen krijgen inzicht en recognize dat een Leo
Had een brief genomen en een heleboel geld verdiend en genomen. Verdriet voor een scorpion, omdat jullie ram en een scorpion nou recognize hoeveel geld een tweeling heeft genomen of gestolen. Mensen krijgen inzicht van wat een boodschatter vrouw heeft gedaan. Een boodschattenvrouw en haar partner, een boodschattenvrouw en haar kinderen. Mensen krijgen inzicht dat een boodschattenvrouw en haar kinderen hebben iets gedaan dat was niet door de bocht. Heel veel van jullie ram moest heel veel geld even terugbetalen aan een Stanbook person, omdat mensen recognize dat jullie ram hebben geld verdiend of genomen. A conflict is now over en een groep van mensen, ik zie de energie van de waterman in de huis van de waterman, een groep van mensen behind some sort of a chaos that jullie ram had creëerd. A new start, sommige van jullie ram was verliefd op een Stenbosch en wil some sort of a new start met deze person. Sommige van jullie ram, deze person, je bent verliefd op, maar deze person is in een andere relatie. Dus ja, ik weet het niet, dames en heren, maar als iemand is in een relatie, kan je niet verliefd op de persoon. Het is een situatie en een kwestie van, sommige mensen zeggen, ja, ik weet dat hij is in een relatie of zij is in een relatie, maar ik ben zo gek op zij. Ja, even later dat de relatie eerst is over en dan kan je proberen. Oké, dames en heren, als je gaat, en weet je, ik ben ouder en wijzer geworden, zeg maar zo. Vanwege door dat als je jong bent, je ziet niet de gevaar dat je inloopt. En nou, heel veel van jullie gaat nou recognize dat, hey, laat, en er is een problematic situatie, want heel veel van jullie ram is verliefd op een vis en hebben een kind voor een vis. En ik zie dat jullie ram gebruikt het kind om de vis vast te houden. Loslaten. Het is niet wat is. Het is zo, het says je wil. Je bent zwanger geraakt en doordat je wil gewoon deze vis vasthouden in je leven. En dat is de reden waarom ben je zwanger geraakt. Een eind is hier voor een graveman. Verdriet voor een scorpion. A scorpion, verdriet omdat die nou krijgt in zich kan recognize dat een tweeling hebben echt een scorpion opgelegd. Ja, ruzie met een waterman komt tot een einde. Dus als jullie hadden ruzie met de waterman, het komt tot een einde. Heel veel mensen gaan nou recognize dat een tweeling is verliefd op iemand. Maar het is zo, het is een boodschappenvrouw. Krijg in zich en recognize. Een tweeling is verliefd op iemand, maar wie het is. Oké, is de vraag. Dus geld, some sort of a contractual overeenkomst. Is zoals is jullie ram, omdat getrouwde koppel, er is problemen met je huis of je zaak. Oké, dus wees voorzichtig. Heel veel van jullie ramman, zakenman of ramman 45 jaar en ouder, daar is iets mee te maken met een diefstal dat is gecreëerd. En dat is de grootste, want het heeft mee te maken, jullie ramman is, nou maak je zorgen, omdat het touwmoment is voor een Leo family. Een steer, een eind voor een steer, omdat mensen recognize, mensen in authority recognize dat een steer in some sort of overheid institution heb je geholpen de hele tijd. Conflicts komen op voor jullie. En de conflicts is door een graveman.
this mensen gaat now recognize that Julie Ram, a eind is here. It's like a eind to some sort of a conflict that ging door a eind. En het ging over geld. En het had mee te maken met een kreef man. Okay, some sort of a diefstal. En mensen recognize de geheim van a steer en een kreef. En een groot diefstal wordt plaatsgenomen. And there is a probleem with a boodschatten in an underlawn creëer, some sort of a diefstal. And it comes now out. Er was heel veel geheim rond jullie ram en een kreef. And how a crave cry can you start. Dus jullie ram recognize a eind is here for you and a crave. Als je bent getrouwd met een crave, you recognize that this crave had een heleboel geheim. En je komt daarachter. Okay? En weet je, the crave will some sort of a new start. En mensen gaan recognize the collaboration van een crave en een boodschatten van een onderland. Oké, en wat ze hebben gedaan. Jullie ram moeten een heleboel geld even gaan terugbetalen. Vanwege dat jullie ram had geld genomen. Dat was niet goed. Een resolutie komt voor een tweelingman en een maag. Mensen recognize dat een tweelingman en een maag had een heleboel geld opgenomen. En had jullie ram geholpen om een heleboel geld te verdienen. En mensen krijgen dat om te weten. Positive alignment of energy. Een eind voor is er een Leo family. Mensen krijgen inzicht wat de Leo family heeft gedaan. En ook een Leo family had jullie ram tegengewerkt. Geluk is hier voor jullie ram. Met vrienden en kennis gaat jullie helpen. Some sort of a news, mensen recognize dat een weeskal en een Leo neem some sort of a documentatie en had heleboel geld verdiend from a project of a zaak. Mensen recognize dat een weeskal hebben diefstal gedaan. Mensen krijgen inzicht. Verdriet voor een weeskal omdat een weeskal is nou gepakt voor een grote diefstal. A scorpion vrouw, vrede is here for a scorpion vrouw. A scorpion vrouw heeft vrede omdat de scorpion vrouw begint een situatie en achter te komen de waarheid over jullie ram. This is wat ik zeg, ram, is dat jullie ram is verliefd op een vispersoon en je hebt zwanger geraakt voor deze vispersoon omdat je wil deze vispersoon vasthouden. Maar het gaat niet lukken. Omdat deze visperson is niet open. Die wil geen kinderen. Oké? Verdriet voor een scorpion en een weeskal. Een weeskal nou komt achter wat jullie ram heeft gedaan. En deze weeskal wil afstand nemen. Kan wel. Oké. Er is heel veel boosheid. Een bate van mensen of een groep van mensen is pisseling boos met jullie ram. Ik weet niet wat speelt, maar daar. Emotie, omdat jullie ram moet Stenbosch heleboel geld even gaan teruggeven, omdat jullie ram had geld genomen van een Stenbosch. Je wordt emotional, omdat het is zoiets als je vindt dat je hoeft niet de geld terug te betalen. En ik zie dat mens gaat zeggen, nee. Weet je, ik heb een klein beetje geld, maar je hebt de geld toch genomen, oké? We gaan even kijken, we zien de energy of matrix, so some sort of an oneerlijke situatie wordt gebalanceerd. This is number 30. Then we see the energy, the engel van de wisdom, the goddess of wisdom. This is 35, is 8. Dan we zien de energy van de goddess of vergeven. 7. Okay. And then we have 12, the goddess of patient. Okay.
Dus deze zijn de goddesses dat beschermt jullie ram in deze maand. Dat komt binnen om jullie ram te helpen om inzicht te krijgen um, in je tijdslijn. In wat gebeurt rond jullie, oké? Dus hou vast, gebruiken deze engel. Je nummers zijn 30, which is 3, 35, which is 8, 7, 12, en dat is er nog een 3. Oké, dus de energie van de Ascendance Masters zijn hier om jullie te helpen. Ik hou van jullie ram mensen, maar doe maar rustig. Niet vergeten, de 2 eerste weken komen heel veel dingen uit. De laatste weken is zeer emotional. Ik ga namaste.